Hoogheid? Juliana? Maxima is er met een cadeautje. Oh, komt u mee voor een kopje thee? Het rijmt, dat is mooi. Bent u een dichter? Lief, hè, dat ze altijd zo zwaaien. Maar ik heb genoeg gezwaaid in mijn leven. Ik was gisteren jarig. Dat weet ik, lieve. Maar je hebt me geen cadeautje gegeven. Doe dat maar niks. Een fles Chanel Saak. Je hebt het zelfs op. Ik ruik het. Heerlijk. Ik ruik niks. Ja, ik ruik haar. Ze stinkt verschrikkelijk. Doet ze toch. Loop maar achter me aan. Maar dat is Kokkie. Die is hier al 60 jaar. Lula toch. 59. Huh? Normandie 44. Mag ik een rokertje? Ik heb nog een cadeautje voor u, oma. Hier. Gefeliciteerd. Ach, wat lief van je, Max. Wat aardig van je, lieverd. Ik ben dol op cadeautjes. Ik krijg ook wel cadeautjes en bloemen. Wat is ze mooi. Uit Argentina. Evita. Ik noem haar Evita. Was toch jouw vriendin? Echt waar? Hij zegt van niet, maar neem het maar van mij aan. Die kwam ook uit Argentinië. Je lijkt een beetje op de... Mooi, hè, papi? Ik ben toch zo blij dat jij Maxima gehaald hebt. Maxima is niet gehaald. Die is met haar eigen auto. Oh. Weet je wat zo raar is? Dat mijn moeder niet langs is geweest op mijn verjaardag. Zou ze vergeten zijn? Misschien heeft ze een kaart gestuurd. Je hebt inderdaad wat van Evita. Sterk, ambitieus. Wees eerlijk, Max. Was jij niet teleurgesteld toen gisteren Beatrix niet haar aftreden aankondigde? 65 jaar. Weduwe. Eenzaam. Echt populair is ze niet meer. Nee. Iedereen denkt dat ze camera's in de muur schroeft om mensen af te luisteren. Ze is dol op je. Ze weet ook hoe gelukkig je Alexander maakt. Maar ja, wij zijn er ook om de dynastie voor te zetten. Wat dacht je? Dat Wilhelmina mij anders had geaccepteerd. Een playboy. Uit Nazi-Duitsland.